kan geen concrete voorbeelden geven, dat weet ik niet, omdat ik juist de werk van onze diensten wil beschermen op dit punt. Zij krijgen de informatie die ons tot deze conclusie brengt. Wat zei ze? Zitten er wel eens met zo'n probleem? De samenwerking die kunnen we alleen maar handhaven als die buitenlandse diensten ook kunnen werken. Nee mensen, dit is Newtown. Kijk, van het stadionskeur. We moeten het echt hebben van het goede werk. Ja, er is iemand. Er is iemand. Kijk, jongens. Zie? Zal ik even vragen wat ik zeggen? Ja, dat zelf kunnen beoordelen, dat is dus wel een probleem. En ze willen het echt graag, want de wantrouwen is heel groot. Andere landen is samen. Dat is het drama van samen. We zijn er ingejokt over massa vernietigingswapens die later helemaal niet bezig zijn. Daar op de Kamer en ook het kabinet de zaken zijn dezelfde oorlog willen vertellen. Ja, dat gaat dus eigenlijk niet. En daarmee ontstaat voor de Tweede Kamer. Ja, dat is het dus. De Kamer wil volgende week op vertrouwelijke basis in het geheim worden bijgepraat. Wait a minute. Ja, ik ben weer terug. Ja, ik neem de MPG. Kom op. Maakt wel een grote kans op. Als je ziet hoe dat gisteren ging op de Peña de Cabarga, wat toch echt een hele zware schokking is, waar veel mensen ook mannen verwachten als Joaquín Rodríguez, niet waar die zelf, maar van Horner inderdaad op zijn bijna 42-jarige leeftijd. Ja, dan rijdt hij toch relatief gemakkelijk weg bij de competitie. Doei, ik ga even van de game. Procedures. Dit is niet meer karakter spelen. Nee, dat je het even weet. Tweede categorie is niet zo verschrikkelijk zwaar. Let vooral op Bouke Molenaar, want die heeft toch aangekondigd dat hij vandaag weer wat gaat proberen. Rustig houden, want dat is ook wel mooi. Dombel. Dom is wel een leuke map. Maar ook wel. Laten lopen, want het was duidelijk dat iemand die al vooruit was, iemand uit een oorspronkelijke kopgroep van Sirienka, dat die de etappe zou winnen. Dus het ging niet om de etappe. Ja, hoe dan ook. Even tussen een keer kijken hoor. Ja, vandaag zou die kunnen proberen, maar morgen, zaterdag dus, dan krijgen we echt de aankomst. Ja, dat duurt te lang. De Angliru met stukken van 23% en Roblox, kijken. En daar moet het gebeuren. En dan ben ik echt heel benieuwd hoor, of Horner het gaat doen, of die het kan volhouden in die strijd, of dat dan toch uiteindelijk Nibali weer de tijd gaat doen, of dat misschien wel Valverde, Rodríguez, wie weet, uit de achtergrond in één keer weer naar voren komen. Ja, 42 jaar, dan moeten we allemaal... Even joinen. Maar 42 jaar, en daarvoor, laten we zeggen, niet zo goed... Nou, dat is graag gejoind. Dan zeg ik even doei en tot... Nu het weer binnenkort. Doei doei.